we gaan vandaag worstenbroodjes maken. Om de worstenbroodjes te maken moet ik wel eerst schakelen. Dus nu ga ik even het schakelen bij de vink. Zo, ik heb het gehaald en voor de worstenbroodjes op 750 gram gaak nodig. Wat hebben we allemaal meer nog nodig? 125 gram boter, een klein beetje zout, 200 gram melk, 10 gram bastardsuiker, 21 gram gist of uffen, 400 gram meel, een kom nootmuskaat en peper, paneermeel en een paar eiertjes en bakpapier. Goed, we gaan beginnen. Eerst doe ik het meel in de kop. Dan doe ik de bastardsuiker bij. Dan de uffen, oftewel gist. Dat doe ik erbij. Nu doe ik de boter erbij. En het melk. En als laatste een beetje zout. Dat moet ik goed knijden. Dan maak ik nu bolletjes van 35 gram. Zo, de bolletjes zijn klaar en nu moet je een doop erop leggen voor ze laten rijzen. Ongeveer 30 minuutjes. Ondertussen maak ik de weesjes voor de broodjes. Doe het gehakt nu in de kom. Dan doe ik het paneermeel bij. Twee eitjes. Nu doe ik de peper en de nootmuskaat bij. Dit knij ik nu goed erin. Het gehakt is geknijd, nu ga ik er weesjes van maken. Ik heb 25 deeg gemaakt en ik heb 25 weesjes gemaakt. Die gewoon nog gaat even en daar heb ik een paar balkjes van gemaakt. Die ga ik nog even bakken in de pan, dus dan kunnen we die straks ook nog even eten. De deeg is gerezen. Nu is het tijd om de worstenbroodjes te gaan maken.
uurtje altijd onder is. Ik doe de doek wel eroverheen, want ik moet een uurtje reizen. Even de dekken opdoen. Die krijg ik niet meer koud. Zo, de broodjes zijn klaar. Nu gaan we er even gaan kijken. En nu hebben ze het weer koud. Op het roostertje heb ik het bakpapier gedaan. Nu klap ik even een eitje. Nu smeer ik een beetje ei op de worstenbroodjes. Dan leg ik ze voorzichtig op het roostertje. Nu moeten ze de oven in en dat duurt 18 minuten, 220 graden. De eerste portie is klaar en nu nog die andere. Ze zien er goed uit. Ze zijn inmiddels allemaal klaar, dus nu wacht er eindelijk proeven. Heerlijk. Dit warm dan weer tot de volgende keer. Hoi!